Voorzitter, dank. Dat is een goede eerste stap. Maar ik hoop ook dat u op deze manier uw collega's daarop zal aanspreken. En mevrouw Lala, excuses dat ik u in deze interruptie er ook bij betrek, maar het raakt mij ook zeer. Omdat ik bij mij in de partij ook heel veel vrouwen heb die zich na deze verkiezingsuitslag en na deze bordesfoto afvroegen, doe ik er ook nog toe? En dat moeten we elke dag van de minister-president te horen krijgen. U bent geen deelnemer aan het debat. Graag een persoonlijk feit, bij deze. Voorzitter, de afgelopen 2 dagen, maar ook vandaag, gaat het regelmatig over de hoofddoek en de vermeende onderdrukking daarvan. Onder andere door uitspraken, laat ik dan maar de meest recente uitspraken benoemen, van 2 ministers. Minister Faber, die er niks mee heeft, en minister Agema, die zegt: ik gun iedere vrouw met een hoofddoek dat ze die afdoet en dat ze de vrijheid ervaart. Als vrouw met een hoofddoek in deze Kamer laat ik 1 ding duidelijk maken. Ik draag deze hoofddoek net zoals vele vrouwen met mij. En dat is een persoonlijke, bewuste en vrije keuze. Het is een uitdrukking van mijn identiteit, van mijn geloof, van mijn kracht, van mijn zelfbeschikking. En ik ga het niemand een andere invulling geven aan waarom ik deze hoofddoek draag dan mijzelf. Dat bepaal ik. Het is mijn lijf, mijn keuze, mijn hijab, mijn keuze. En voor al die meiden die een hoofddoek dragen en die zich geraakt voelen door wat er hier gebeurt, door de negatieve, stereotype beeldvorming over die hoofddoek, laat je niks wijsmaken. Er zijn voldoende positieve vrouwen met een hoofddoek die hoofddoek dragen met trots en een waardevolle positie leveren in deze maatschappij en meedoen. Sifan Hassan, zelf onze minister-president, werd erdoor geïnspireerd. Maar ook onze lokale wethouder Nadia Abou Jacob, die de beste lokale bestuurder is van dit land. Laat je niks wijsmaken. Het is jouw keuze en je kunt alles bereiken wat je wil.